En hier zijn ze dan, onze eendjes. Op 25 mei wordt de Limburgse Eendjesreis georganiseerd in Hasselt. En dat natuurlijk ten voordele van Een Hart voor Limburg. Bij ons zit Geert Keners, coördinator en ook projectmanager van de Eendjesreis. Dat is Inge Wolters. Goedemiddag allebei. Goedemiddag. Ja, overal duiken de eendjes tegenwoordig op. Hè. Geert, misschien nog eens kort uitleggen, wat is de bedoeling van de race? De bedoeling van de race is dat wij op 25 mei op de Demer zoveel mogelijk van die plastic badeendjes gaan zetten. Die we bij vermelden nadien terug eruit gaan halen. Voor de mensen van het milieu, want dat is ook belangrijk. Maar voor 25 mei moeten we die natuurlijk verkocht krijgen. Hè. En hoeveel wil je er verkopen? Inge, we zouden er graag 100.000. 100.000. Wij dromen van 100.000 eendjes. Ja, en op welke manier proberen jullie die dan aan de man te brengen? Of waar kunnen mensen die eendjes kopen? Er zijn verschillende plekken. We hebben een aantal serviceclubs, 15 serviceclubs in Limburg, die voor ons de baan opgaan en eendjes verkopen. We hebben een aantal scholen die eigenlijk nu starten met de verkoop. Er zijn een 44-tal Limburgse scholen die eendjes verkopen. Ze kunnen gekocht worden in de Limburgse KBC-kantoren. En dan hebben we ook nog organisaties of sportverenigingen die voor ons ook eendjes verkopen. Ja. Dus en online. En online is ook belangrijk natuurlijk, ja. Plus, misschien toch ook aan toevoegen, met €5 kun je een Mercedes A-klasse winnen. Dus Leg dat is eigenlijk... Ja, als je je eentje als eerste op 25 mei over de meet komt, dan win je een Mercedes A. Ja. Dus uw kans om een nieuwe auto te winnen is 1 op 100.000, laat ons zeggen. Dus dat is eigenlijk vrij groot. Ja. Groter is bij de lotto. Grotere, ja. Dat is bij de lotto. Grotere kans om de lotto. Het is heel simpel. Koopt een eentje, dan komt een kraslotje bij, krast dat af, je registreert die op de website. En vanaf dat moment zetten wij voor u, met dat nummer wat u terugkrijgt via een mail, zetten wij voor u op de Demer op 25 mei. Dus je moet je wel degelijk registreren om kans te maken op die auto. Heel belangrijk, hè? Want we stellen nu vast, we hebben er een... Er zijn er nu een 12.000 geregistreerd op onze website. Maar als wij zo rondhoren bij mensen die voor ons verkopen, kunnen we dat toch maal 2,5, maal 3 doen. Dus we denken wel dat we bijna 40.000 eendjes verkocht hebben. Maar er zijn nog maar 12.000 mensen die effectief die stap gezet hebben om een eendje te registreren. Dus maken die geen kans om die auto geen kans te op de auto. Dat is nog altijd heel fijn. Dank u voor de steun. Maar als ze willen winnen, graag registreren. En we zouden natuurlijk toch wel willen dat we zoveel mogelijk eentjes geregistreerd hebben. Want het zijn die op de Demer gezet worden. En het zou een heel vertekend beeld geven als we er 100.000 zouden verkopen en bijvoorbeeld maar 25.000 op de Demer. Ja, dan is dat is niet het allerbelangrijkste, maar toch, we willen dat zoveel mogelijk mensen kunnen winnen. Ja. Dus de boodschap is, als je een eendje koopt, zeker ook even registreren op de website om dan kans te maken op die wagen. Jullie hebben ook gisteren een hele mooie affiche in de krant gezet, met daar dan alle ambassadeurs op. Ja, we hebben ze hier voor ons liggen. Hè. Dus we hebben een tijdje geleden, u bent er ook bij, Cynthia, hebben we een fotoshoot georganiseerd met al onze bekende kopjes. En we vonden nu het moment rijp, denk ik, om 2,5 maanden voor de effectieve race, om naar het grote publiek toch onze actie kenbaar te maken. En dat is ook heel sterk gedeeld op Facebook, via Twitter. Jelle Vos, Kim natuurlijk, Kim Kleisters, onze meter, Thibaut Courtois, Simon Million, ze hebben het allemaal Koen Buijsen gedeeld. Cynthia. Dus, Cynthia, als eerste denk ik zelf. Ja, ik ben altijd de braafste. Nee, dus dat is toch wel belangrijk voor ons om de boodschap zoveel mogelijk verspreid te krijgen. En ik moet toch nog iets erbij vermelden, want het mooie aan deze actie is dat wij ook een gedeelte van de opbrengst via de serviceclubs en de scholen laten teruggaan naar andere goede doelen. Dat mogen we niet vergeten, omdat wij vanuit Een Hart voor Limburg, vanuit het Streekfonds, een soort solidariteitsbeweging zijn die ook katalyseert, niet alleen voor onze eigen projecten, maar ook oproept om toch wel dus andere goede doelen ook te steunen. En die serviceclubs die meedoen, krijgen €1,5 per eentje terug om te kunnen spenderen aan een eigen goed doel, wat zij kiezen. En scholen kunnen dat ofwel naar een ander goed doel laten gaan, ofwel voor hun eigen werking, een soort sociaal potje, opsparen, dat ze kunnen gebruiken voor een doelgroep voor de maatschappelijk kwetsbare kinderen. Want dat hebben we nog niet verteld, de opbrengst gaat effectief naar kinderen in Limburg die niet dezelfde kansen krijgen als iedereen. En dat vinden we wel heel goed en dat wordt ook als heel positief gepercipieerd, dat op die manier in elkaar gestoken is. En dat we buiten onze eigen 44 projecten ook heel veel andere kinderen en andere goede doelen daarbij kunnen helpen en steunen. Dus dat is wel heel En 25 mei, Inge, wat staat er dan eigenlijk op het programma? Hoe gaat dat allemaal in zijn werk gaan? Wel, wij zijn op dit moment nog een evenement in elkaar aan het boksen. Waar wij op 2 uur start ons evenement. Nu, dat is verkiezingsdag. Ja. Dus
enerzijds misschien een beetje jammer, anderzijds is dat uitgelezen moment, voormiddag gaan kiezen, dan naar de Demer in Hasselt afzakken en namiddag vol spanning kijken naar hoe de eendjes in het water gezet worden, want dat gaat toch wel logistiek en zware karwei worden. En dan na de aankomst nog een beetje samen genieten en om 5 uur terug naar huis om dan de uitslagen te bekijken. Dus een perfecte namiddag dat gaat ook wat met kinderanimatie en dat gaat wel een toffe dag worden. Muziek, kinderanimatie. En wellicht zullen een aantal ambassadeurs ook aanwezig zijn. Ja. En iemand mag dan met de auto naar huis. Ja, de betrachting is om de winnaar daar te krijgen. Hè. Dus we moeten ook een gsm-nummer ingeven bij de registratie. Dus wij kunnen heel snel... er zijn ook mensen al van Australië die een eentje gekocht hebben. Dat wordt een beetje moeilijk als die gaan winnen. Moet je die opsturen? Oké, goed. Alleszins, we verwijzen naar de website limburgse-eendjesreis.be voor meer informatie. Ja, daar vind je ook waar je het allemaal kan kopen. Goed, hartelijk bedankt voor jullie komst. Dankjewel. En heel veel bedankt. succes. Dankjewel.